Ja, Michi. Zeg later, Michi. En vooral aan alle ouders, dat u betrokken is bij de kennis, alle aandrachters, alle leerlingen van de A en die DMTL, Adia Sturma, bij dat iemand. Alsjeblieft gaat hij zijn medaille in de kant van een pak. Challenge van de scheidsrechters en dan man van de wedstrijd die de afrechters. Op de A-veld wanneer die wedstrijd gespeeld wordt tussen de eerste standen van Laasco en Palabora Noord wedstrijden kan er geen zodra de koude spelen.